Buongiorno tutti, oftewel goedemorgen allemaal. Wat leuk dat jullie kijken naar de Direct Duidelijk Tour. Ik ben Lodewijk van Noort en vandaag gaan we het over een mooi onderwerp hebben, namelijk het vertalen van overheidsteksten. Hoe doe je dat nou en waarom doe je dat nou? Want direct duidelijk zijn gaat verder dan alleen maar het Nederlands. Want veel mensen in Nederland die spreken een andere taal, of daar is het Nederlands zelfs maar de tweede taal, of soms zelfs wel de derde taal voor. En wat doe je dan met je communicatie? Wanneer vertaal je nou teksten? Hoe zorg je dat die vertalingen dan ook nog goed zijn? Hoe werkt dat eigenlijk met beeldtaal als je dat gebruikt en misschien ook wel moet vertalen? En zijn er handige vertaaltips en tools? Nou, daarover gaat deze aflevering van de Direct Duidelijk Tour. En ik wil jullie bedanken voor alle vragen die we van tevoren al kregen. Blijf dat ook vooral doen, want daarmee kunnen we deze uitzendingen helemaal op jullie gericht maken. Dank daarvoor. Je kan ook weer meepraten zoals altijd. Open vooral de chat, dat kan je nu doen. Daar kan je meepraten in de chat en vragen stellen. En misschien als je een mooie vraag hebt, dan stel ik hem hier aan tafel. Dus doe dat vooral. Nou, dan is het nu tijd om mijn gasten aan jullie voor te stellen. Hier bij mij aan tafel zitten Debbie van den Berg van de Rijksdienst voor Ondernemen, Gerard de Jong van de gemeente Waardhoeken en Maudie Gorissen van de gemeente Breda. Fijn dat jullie er zijn. Debbie, begin ik bij jou. Vertel eens, wat voor werk doe je precies? Nou, ik werk voor de Rijksdienst voor Ondernemen Nederland. Ik ben daar kanaaladviseur English. Dat betekent dat ik verantwoordelijk ben voor de doorontwikkeling van alle kanalen waar wij informatie in het Engels aanbieden. En wij bij de RVO voeren wij opdrachten uit voor ministeries. Mm-hmm. Maar ook voor de EU en ook soms voor gemeenten en provincies. En denk aan subsidies. Ja. En voor mensen die de RVO niet kennen, dat is de Rijksdienst dus echt speciaal bedoeld voor ondernemers. Dus jullie informatie is echt bedoeld voor ondernemers. Maar we hebben een paar regelingen die zijn ook voor particulieren. Ja. En als je het hebt over jullie kanalen, dan moet ik denken bijvoorbeeld aan websites. Wat hebben jullie nog meer? Websites, social media, brieven, formulieren die je in moet vullen als je bij ons iets wil aanvragen. Ja, dat soort dingen. En nog eventjes voor mijn beeld. Wat kan ik dan bijvoorbeeld aanvragen bij de RVO? We hebben subsidies voor isoleren van je huis. Dat zit bij ons bijvoorbeeld voor particulieren dan. Of elektrische auto, die subsidie die daarop zat. Bedrijven kunnen mee op trade missions naar grote trade fairs. Allemaal Engelse woorden. Ja, sorry. Iedereen gaan we die vertalen. We gaan het er straks uitgebreid over hebben. Dank je wel. We doen een heleboel bij RVO. Daar komt het op neer. Gerard van de gemeente Waardhoeken. Wat doe jij daar precies? De gemeente Waardhoeken in Noordwest-Friesland is niet een eentalige of tweetalige gemeente, maar zelfs een viertalige gemeente. We hebben naast het Nederlands hebben we ook het Fries, wat veel gesproken wordt. Daarnaast ook nog het Bilts en het Franekers, wat twee streektalen zijn. Ik ben zelf een geboren en getogen Bilkert. Er zijn nog 6.000 mensen die het Bilts spreken. Dus met kleine 6.000? 6.000, ja. Het is een kleine fanatieke groep mensen die die vak al ook door wil geven. Dus het is een heel talige gemeente. Waardhoeken is een nieuwe gemeente. Het is in 2018 ontstaan uit een herindeling. En toen hebben ze het taalspeelveld zeg maar, bekeken en gezegd... Oké, we hebben naast Nederlands Fries, Bilts, Franekers... We hebben een zeer meertalige bevolking. Hoe gaan wij dat goed inrichten en daar goed aandacht aan geven? Ja. En toen hebben ze de functie meertaligheidscoördinator bedacht. En dat heb ik mogen worden. Dus ben jij de enige in Nederland? Weet je dat toevallig? Nou ja, er zijn wel meer mensen die... Maar echt met die functietitel? Maar met de functietitel die ik nu heb inderdaad, ben ik de enige. Nog wel. Want provincie Friesland zet op dit moment in de bestuursafspraak met de Rijk, wat over afspraken over het Fries gaat, wel in op... Meer Gerards voor Friese gemeenten, zeg maar. Ja. Ik ben heel benieuwd. Ik help zowel de gemeentelijke organisatie met hun taalbeleid en het laten zien van die talen en hoe je dat gebruikt in de communicatie. Maar ik help ook het taalspeelveld, dus de enthousiaste taalgemeenschap die op allerlei manieren zich bezighoudt met die talen, met het Fries, Bilts, Franekers. Ja. Het Nederlands heeft wat minder hulp nodig. Dus daarom noem ik vooral Fries, Bilts en Franekers. Ja, mooi. En fantastisch dat je hier bent vanuit het Hoge Noorden. Hartstikke leuk. Superleuk. En dan naast jou zit Maudie Gorissen van de gemeente Breda. En wat doe jij daar precies? Ik ben trajectbegeleider voor jongeren binnen de gemeente Breda die schulden hebben. En vaak ook nog wel andere problematieken. Waarbij we inderdaad ook allerlei doelgroepen, culturele achtergronden treffen. En daarnaast natuurlijk nog wel wat andere dingen inderdaad. Wat betreft animatieplatformen en dat soort dingen waar we aansluiten. Ja, en met jongeren is het natuurlijk ook belangrijk, want het zijn allerlei verschillende jongeren wat je zegt. Zeker. Dat jullie ook nadenken van als we iedereen willen bereiken, en zeker als het om zo'n ingewikkeld onderwerp als schulden gaat. Ja.
Hoe bereiken we dan echt iedereen? En daar heb je soms misschien ook wel vertalingen voor nodig. Zeker, dus, ja. We gaan er straks naar kijken. Want laten we ook eens samen kijken naar welk beleid er nou precies op dit moment is als we het over vertalen hebben. Want er is vertaalbeleid vanuit de Rijksoverheid. En daarin is het uitgangspunt niet vertalen tenzij. En dit betekent dat de Rijksoverheid in het Nederlands communiceert en mensen die de Nederlandse taal niet goed beheersen stimuleert om Nederlands te leren. Maar vertalen mag wel in sommige situaties en in het vertaalbeleid staat daarvoor een handig stroomschema. En ik haal daar even twee dingen uit. Het eerste is de informatie specifiek bestemd voor één van deze groepen? En dat zien we nu ook in beeld staan. Bijvoorbeeld mensen die kortdurend in Nederland zijn, nieuwe immigranten onder wie toegelaten asielzoekers en teruggekeerde migranten die na verblijf in Nederland recht hebben. Nee, je ziet het hier ook staan. Recht hebben op een uitkering. Dat zijn dan afwegingen waarmee je kan bepalen, moet ik nou vertalen of niet? Iets verderop in datzelfde afwegingskader staat ook, betreft het informatie die van belang is voor hier verblijvende kennismigranten, buitenlandse studenten en of burgers van de Europese Unie die de Europese economische ruimte, zoals Zwitserland en Turkije. En als dat nou ja is, dan kan je bijvoorbeeld overwegen om een vertaling in het Engels te maken die bijdraagt aan het internationale vestigingsklimaat, het voorkomen van hoge kosten, zie je hier bijvoorbeeld staan, toegang tot werk, sociale voorzieningen en de voorkoming van uitbuiting, fraude of misbruik. Dingen, ik denk ook dat het internationale vestigingsklimaat iets wat bij jullie bij de RVO natuurlijk van belang is. Als we het nou hebben over dat vertalen tenzij, want dat is dan eigenlijk dat rijksbeleid, daar kregen we meteen al een mooie vraag van binnen, van Elise. En haar vraag is, we vertalen niet tenzij. Hoe leggen we dit nou goed uit aan bewoners? Ik kan namelijk nergens helder geschreven uitleg geven. Het voelt namelijk juist niet zo inclusief. Daar gaan we het over hebben, maar ik ben eerst eigenlijk benieuwd, in alle drie jullie organisaties, hoe zit dat eigenlijk bij jullie met dat vertaalbeleid? Volgen jullie, begin ik met jou, jullie dit wij landelijke volgen, beleid? Het landelijke beleid. Maar we hebben dus ook bijvoorbeeld opdrachten die we binnenkrijgen van het ministerie van Buitenlandse Zaken, kan vaak in het moet in het Engels bijvoorbeeld. Daarnaast hebben wij de Single Digital Gateway, dat komt vanuit de EU. Dat moet dan ook in het Engels, als dat is een verordening. Dus dat nemen wij ook mee. En als derde kijk ik ook bijvoorbeeld van, nou, waar wordt vaak naar gezocht in het Engels? Bijvoorbeeld op onze Nederlandse website, Nederlandstalige website. Daar kwam bijvoorbeeld uit, mensen zoeken op het woord dog, dus hond. Ja. En dat gaat dus, die regeling ging over dat je hond moet laten chippen in Nederland. En dus als je een hond vanuit het buitenland bijvoorbeeld naar Nederland wil halen, oké. Ja, en daar was enorm veel vraag naar. Daar zaten mensen met Google Translate of proberen uit te zoeken wat moeten ze nu met hun hond. En dat hebben wij toen vertaald in het Engels. Dus als ik het goed begrijp, jullie analyseren dus ook wat vertalen mensen op Google vanuit onze site. En dat is misschien dan voor ons een signaal om te zeggen, hey, dat zouden we misschien wel moeten vertalen, want daar is veel vraag naar. Of welke zoekwoorden in het Engels wij veel vinden op onze Nederlandse site bijvoorbeeld. Ja. Dus kijk naar de data. Hoe zit het bij jullie met het beleid op vertalen? Want jullie hebben dan ook nog te maken met die streektalen en het Fries. Ja, ik vind het wel leuk inkijken dat zoveel mensen dan op Dog zoeken. Ik zou dat binnen Waadhoek ook wel eens willen bekijken eigenlijk. Er zitten vast mensen achter de knoppen die daar ook wel inzicht in hebben. Ja. Tegenwoordig is het wel zo dat bijvoorbeeld bij een gemeente een website moet aan heel veel toegankelijkheidseisen voldoen. En de mensen die daarmee bezig zijn, zijn daar ook goed van op de hoogte. Het grootste deel van de gemeentelijke website en de digitale dienstverlening is daarom ook in het Nederlands. Wel proberen wij daar meertalige accenten in aan te brengen. Dat is wel ook echt een wens van mij. We doen dat bijvoorbeeld met de aankomende verkiezingen. We hebben nu net een oproep gehad voor we zoeken altijd stembureauvoorzitters en tellers en zo. En ook dat was allemaal Nederlands. En daar proberen we nu wel meer ook Fries in te krijgen. Omdat Nederlands is wel het startpunt geworden. Maar om onze bewoners aan te spreken die zelf ook dat Fries spreken, willen we daar wel die talen meer in krijgen. Engels is denk ik, gebruiken wij vooral op heel specifieke onderwerpen die echt heel erg algemeen zijn. Ja. En daarnaast hebben we nog wel, we hebben veel seizoensarbeiders uit Oost-Europa, Polen, Bulgarije. We hebben ook Oekraïnse vluchtelingen en asielzoekerscentra. Daar wordt echt op maat
een vertaling aangeboden, maar dat is meestal in een één-op-één situatie. Ja, dus daar worden niet complete pagina's vertaald. Nee. Nee, en je zegt complete pagina's, vertalen jullie echt complete websites of alles? Of maken jullie selectie van dit vertalen we wel, dat vertalen we niet? Bijvoorbeeld over jullie algemene websites. Ja, nee, we gaan niet meer, daar hebben we wel van geleerd, we gaan niet meer alles in die vier talen Nederlands, Fries, Beeld, Franekers doen. Nee, zo is ooit wel begonnen. Maar als je openingstijden dan al veranderen, dan moet je al op vier pagina's. Ja. Dus dat is niet te doen. Ik denk dat veel mensen dit ook herkennen, die bij gemeentes werken. Die openingstijden die steeds maar blijven veranderen. En dan moet je dat overal veranderen. Heb ik hem daar niet veranderd, ja. En nou, dan raak je het overzicht kwijt. Dat is niet handig. En in de praktijk zagen we ook dat het gebruik van de kleine talen van die pagina's. Mensen gaan niet meer naar waadhoeken.frl en dan van, nou, ik wil graag in het beeld mijn informatie. Nee, ze komen via social media links. Ja. Dus dat is heel erg veranderd hoe men ook een website bezoekt en doorgaat, zeg maar. Dus dat is, nee, dat is echt overkill zou dat zijn. Maar we proberen het wel wat slimmer en meer accenten aan te brengen van de verschillende talen die wij hanteren. Ja, dus de belangrijkste informatie die in ieder geval aanbieden, als ik jullie goed hoor. Ook goed onderzoeken. Interessant, hè? Onderzoeken. Waar zoeken mensen nou veel op? En is dat dan niet de moeite waard om ook te vertalen? En misschien soms maatwerk bieden waar dat nodig is. Ja, zeker. Ja. Hoe doen jullie dat in Breda? Is er beleid voor het vertalen? Hoe kiezen jullie je talen? Het beleid is echt wel inderdaad, de basis is Nederlands. Dus dat is wel wat we zeker binnen schulden en preventie voor armoede en schulden hanteren. Maar waar we wel wat we wel merkten was dat er daardoor juist heel veel mensen uitvielen omdat ze het niet begrepen. En we daardoor juist in de cirkel terechtkwamen en mensen steeds maar opnieuw terugkwamen. Dus daarin zijn we wel veranderd in die zin dat we in ieder geval als schuldhulpverlening aan het kijken zijn. Of hebben gekeken van wat kunnen we daarin doen qua onze brieven. Maar ook inderdaad de animaties in te zetten, et cetera. En dat is ook wel iets wat in het beleidsplan armoede en schulden staat. Dus een keer laaggeletterdheid en meertaligheid, dat we daar aandacht voor moeten hebben. Je had nu meteen twee interessante begrippen ook naar boven. Ja. Laaggeletterdheid en meertaligheid zijn toch echt twee verschillende dingen. Misschien ook even belangrijk om dat hier te benoemen. Hè? Ja. Dus kan jij het verschil uitleggen? Nee, laaggeletterdheid is echt dat mensen gewoon de Nederlandse taal vaak ook niet machtig zijn. Of omdat het de eerste taal is of de tweede taal, maakt weinig uit. En bij meertaligheid zit het hem echt in... Het Nederlands niet kunnen, letterlijk. Ja. Maar dat heeft niks met laaggeletterdheid niet per se te maken. Nee. Het kan ook nog alle twee natuurlijk. Ja. Maar dat is wel belangrijk om ze te beseffen. Gaan we het straks ook nog wel wat uitspreken. En dat is ook een reden waarom jullie bijvoorbeeld beeld inzetten. Ja. Naast dat beleidskader waar ik het net over had, is er ook nog een handreiking, risico- en crisiscommunicatie voor specifieke doelgroepen. En daar staat bijvoorbeeld in hoe je risico- en crisiscommunicatie, hoe je daarbij kunt helpen door bijvoorbeeld wel vertalingen aan te bieden. En ze praten bijvoorbeeld in dat kader over deze tips. Gebruik direct duidelijke taal. Zijn wij bij direct duidelijk natuurlijk hartstikke blij mee dat dat erin staat. Maar bied informatie ook in verschillende vormen aan. Via tekst, beeld, video's en spraak. En gebruik dan veel beeld. Bijvoorbeeld door het maken van korte filmpjes van 30 tot 60 seconden. Maudy, een van de dingen die jullie dus doen is video en beeld gebruiken. Kan je uitleggen wat jullie precies doen en waarom jullie dat doen? Ja. Wat ik net al vertelde, is dat we zagen dat mensen onze schuldhulpverleningstrajecten of wat daaraan vastzit, gewoon vaak niet begrepen. Omdat het ook gewoon echt ingewikkeld is, langdurig, moeilijk uit te leggen, ook voor ons als professionals. En daar merkten we gewoon dat we hoopten dat we het wat duidelijker konden maken. En dat hebben we dus gedaan door landelijk mee te werken aan een animatieplatform. Het animatieplatform, dat is een landelijk platform. Dat is, nou ja, in ieder geval vanuit onderzoeksbureau Purpose, ja, als ik het goed uitspreek. En zij hebben dus met een aantal andere gemeentes hebben dus bepaalde divi's of video's gemaakt, zeg maar, die ons schuldhulpverleningstraject uitleggen. En echt opgeknipt in stukjes. Ja. Die ook door met ondertiteling in andere talen vertaald kunnen worden. Dus die heb je ook in andere talen. Ja. Dus je maakt het al makkelijker door beeld in te zetten, maar dan zet je ze ook in andere talen. Ja. Je hebt ook een voorbeeld meegenomen. Ja. Vertel even wat we zien. We komen even op jullie website terecht, geloof ik. Ja, wat je hier ziet is, dit is eigenlijk, zodra iemand een linkje of een QR-code van ons krijgt, die ze scannen, komen we in principe op deze pagina uit, waar eerst een stukje Nederlandse tekst staat en een video komt. Ja. En die video kun je dus indelen of aanklikken, eigenlijk wat je ziet rechts onderin, naar Nederlands, maar ook naar andere talen. Ja, we zagen dat net. Welke talen zagen we snel voorbij komen? Arabisch zit erin, Engels en Tirinja, als ik het goed uitspreek. Ja. Omdat dat gewoon landelijk gezien de meest vier gesproken talen zijn voor nu. Dus zijn we aan het kijken. Jullie merken dus bijvoorbeeld ook dat je met die talen de jongeren beter bereikt. Ja.
Ja. Dat is ook specifiek op Breda toegespitst? Dat je die talen ook... Ja, je zegt landelijk, maar dat zal voor Breda is dat dus ook zo. Ja, dat, je voor ja, dat wel gekozen. Inderdaad. En zijn we aan het kijken of we inderdaad per gemeente kunnen kijken van welke talen moeten daar dan eventueel bij. Maar in basis is dit echt landelijk, omdat dan meer organisaties gebruik van kunnen maken. Dus het filmpje is ook zo gericht dat alle gemeentes dat of degene die aangesloten zijn dat kunnen gebruiken. Ja. En de textuele stukken kunnen wij zelf als gemeente nog aanpassen. Als je dan het filmpje aanklikt, want dat kunnen we ook nog even zien, dan ziet dat filmpje in het Nederlands er zo uit. Als je wordt aangemeld voor schuldhulpverlening, dan kun je het volgende verwachten. Eerst maak je kennis met een schuldhulpverlener. Tijdens dit gesprek praten jullie over jouw problemen en het ontstaan van de schulden. Je ziet hier inderdaad ook al dat de taal vrij eenvoudig is. Ja. Dan wordt die vertaald. Weet jij iets over hoe die vertalingen worden gemaakt? Dat is wel echt door een bureau ook gedaan. Die daar dus in gespecialiseerd is om die vertalingen ook te maken. Zodat het ook klopt, zeg maar. En dat het ook wordt. In de vertalingen in eenvoudige taal. Of in direct duidelijke taal. Ja. Dus daar huren we jullie wel echt professionals voor in om dat zo te doen. Zeker. En dat beeld, wordt dat ook getest? We hebben een taalpanel onder andere wat we in Breda hebben. Hebben we deze filmpjes ook laten zien. Om te kijken van matcht het ook inderdaad met de verwachting die ze hebben bij de uitleg. En wat we daarin wel merkten was, is dat de NT1'ers, dus de mensen die Nederlands als eerste taal hebben, deze filmpjes juist nog steeds ingewikkeld vinden. Terwijl de NT2'ers, dus de mensen met het Nederlands taal als tweede taal, dit juist wel heel fijn vinden. Ook al is het dan in het Nederlands, bij wijze van. En hier komt dus ook weer dat verschil waar we het net over hadden tussen laaggeletterdheid en anderstaligheid meteen ook zichtbaar. Dus het is belangrijk dat je ook op die beide doelgroepen test. Over testen gaan we het later ook nog even hebben als we het over vertalen hebben. Want jullie doen meer, want jullie hebben ook mooie brieven gemaakt. Ja. En in die brieven verwijzen jullie dan naar deze filmpjes. Hoe doen jullie dat? Wat we eerst hebben gedaan is, we hadden best wel wat ingewikkelde brieven, ook met vaktaal, zeg maar. En die hebben we dus door dat taalpanel laten testen en uiteindelijk makkelijker gemaakt. Maar wat we ook doen is, die filmpjes hebben een QR-code. En dat hebben we ook getest bij dat taalpanel. Van, kunnen jullie die QR-code überhaupt scannen? Snappen jullie dan wat we van jullie verwachten? Omdat we kunnen ergens een QR-code plakken, maar als we niet kunnen scannen, is het een ander verhaal. Maar wat we dus doen is dat eigenlijk elk filmpje dat past bij een bepaald onderwerp. Dus bijvoorbeeld vroegsignalering, dat is als mensen 1 maand huurachterstand hebben of iets anders. In de vaste lasten is dat we dat in die brief die we dus al opsturen, die QR-code hebben zitten om uit te leggen wat dus het vroegsignalering inhoudt. En we zien wel bij vroegsignalering bijvoorbeeld is dat er dus best wel sinds dat we erin zetten wat meer mensen terugbellen naar aanleiding van die brief. Dan kun je dat natuurlijk niet 1-op-1 vergelijken, maar we hebben wel het idee dat die QR-codes in ieder geval iets hebben opgeleverd om dat mensen het snappen en dat ze ons in ieder geval moeten bellen. Ja, ook al is er niks. Als ik je dus ook goed hoor, delen jullie het ook echt op in stukjes. Dus je schrijft een brief over 1 onderwerp, daar zit een filmpje bij over 1 onderwerp. Ja. Dus niet een hele brei van allerlei onderwerpen. Dus daar hebben jullie ook echt, knap. Mooi gedaan. En dank voor het delen ook. Die handreiking, risico en crisiscommunicatie voor specifieke doelgroepen waar ik het net over had, daar staat ook nog iets anders in. Daar staat namelijk ook dat specifieke doelgroepen zich moeten kunnen herkennen in je informatie. Dat betekent dat je communicatie inclusief moet zijn en rekening houdt met culturele verschillen en stereotype beelden vermijdt. Met vertalen hebben we natuurlijk met heel veel verschillende culturele achtergronden te maken. Hoe gaan jullie daarom als je het hebt over het vertalen? Ik kan me voorstellen, en misschien ook wel leuk om te vertellen, jij hebt zelf ook lang in het buitenland gewoond. Ja, ja. Dus je kan misschien ook die twee landen vergelijken. Ja, ja, ik heb zelf in 20 jaar in Engeland gewoond. Ik heb ook in Spanje gewoond. Ik heb nu een Brits partner, die woont met mij in Nederland. Dus je ziet dan ook echt wel dat een 1-op-1 vertaling vaak gewoon niet genoeg is. Als je het opeens gaat hebben over een DigiD met iemand die hier net komt wonen. Die denken, DigiD. Wat is dat? Wat is dat? Ja. Wat, en kan ik dat vertrouwen? Wat is dat? Is dat officieel? Wat is dat? Er komt van alles op je af als je net in Nederland komt wonen. Dus 1-op-1 vertalingen doen wij niet. Wij proberen echt een beetje extra informatie te geven, te omschrijven. Ja, en als je zegt 1-op-1 vertalingen doen we niet, dan is eigenlijk de makkelijkste waar mensen aan denken van als je het door Google Translate gooit, dan snappen mensen toch ook wel. Maar dat Google Translate houdt natuurlijk geen rekening met die culturele verschillen. Precies. Of die ingewikkelde woorden. Precies. Dus je moet vaak iets extra's uitleggen. We hebben bijvoorbeeld ook bepaalde pagina's waar bijvoorbeeld op Nederland niet staat. Dan staat bijvoorbeeld alleen de bankgegevens van RVO. Maar op de Engelse vertaling staat, u kunt niet contant betalen bij RVO. Want dat is dus bijvoorbeeld mensen met een andere culturele achtergrond uit een ander land. Die denken misschien, die kunnen gewoon even, die denken, ik loop even langs en ik betaal even aan de balie. Ja. Want dat kan dan in hun eigen land waarschijnlijk wel. Dus dat soort dingen. Je moet echt bedenken van, als iemand uit een ander land komt, dat ze ook echt hele andere dingen gewend zijn. Ja.
En dat gaat dan nog over betekenis van woorden. Maar zie je ook verschil in toon, hoe je mensen aanspreekt? Ja, ik ben nu ook bezig met onze style guide om dat ook uit te breiden naar tone of voice. In het Engels bijvoorbeeld gebruik je echt veel vaker please, my apologies, thank you. En niet gelijk, wij zijn als Nederlanders best bekend als we zijn heel direct. En ik kan me voorstellen dat bij jou met over schulden praten, dat is best een onderwerp waar, ja, misschien in Nederland zijn we ook al moeilijk over praten, maar in het buitenland, ik bedoel, dat denk ik dat het best lastig is voor mensen om daarover te kunnen praten überhaupt. Ja, en wat we ook merken is bijvoorbeeld met een andere culturele achtergrond, is dat bijvoorbeeld mijn jongeren heel vaak ouders nog bijdragen. En dan gaan wij als Nederlanders maar eens uitleggen dat je dat dus niet moet doen. Terwijl dat in cultureel is dat gewoon normaal. Ja. Dus dat is ook wel wat we zien. Ja. Ja, en daar moet je dus allemaal wel bewust van zijn op het moment dat je een goede vertaling wil maken. Ja. Je hebt ook twee pagina's meegenomen. Laten we daar eventjes naar kijken. Ja. Dan zien we dus een Nederlandse pagina van jullie website. Ja, en daar staat dat dus over dat betalen. Dus als je kan het nu niet zien, maar bij betalen op de Nederlandse website staat gewoon oké, je kan voor je octrooi betalen. Klik hier of zo. Gewoon dat is de bankrekening. Ja. Nou, iedereen weet, dat maak ik over. Ja. En op de Engelse vertaling staat, u kunt niet contant betalen bij RVO, kan echt alleen via bankrekening. Ja. En je ziet hier dus eigenlijk ook al meteen, jullie hoeven nog niet eens te lezen, maar ik zie eigenlijk ook wel echt twee verschillende pagina's. Ja. Ik zie het meteen gebeuren, terwijl je het verschil laat zien. Misschien nog heel even terug naar die Nederlandse, zodat iedereen nog eventjes kan zien. Ja. Hier is het zijn wat minder zinnen gebruikt. Er wordt een beetje uitgelegd van wat is de RVO dan precies in Nederland? Dan staat dan dus een agency, is part of the Ministry of Economics. Ja, en, want dit is de pagina die gaat over het octrooicentrum Nederland. Ja, dat is ook deel van RVO. En dan de Engelse staat dus, en dan kan jij veel mooier in het Engels uitspreken. About the Netherlands Patent Office. En dan, dus wij zijn de Netherlands Enterprise Agency. Dus dat is de Engelse naam voor RVO. En dat is een agency, of the Ministry of Economic Affairs. En dan, wat doen wij dan precies? Nou, dat is wat wij doen. En daar wordt gewoon iets meer uitgelegd. Ook een beetje meer over wie wij precies zijn, wat voor producten en services we hebben. Het is gewoon allemaal wat uitgebreider. Ja, wat ik mooi vind. Ik zag op die Nederlandse pagina's, staat bij een van die pijltjes staat ook betalen. Precies. En die komt op Engels en niet terug. Nee, want dat is precies zoiets van, en dat in Nederland is zo'n huppatee, even doorpakken. Ja, dat gaan we even betalen vandaag, klaar. En bij de Engelsen komt dat heel... Nee, dat moet allemaal, dat gaat allemaal eventjes... We worden natuurlijk vaak, Nederlanders worden vaak, soms geroemd, maar soms ook geschuld om hun directheid. Ja. Is dat een van die dingen die je hier bijvoorbeeld echt heel goed terugziet in dat verschil? Ja, en ook, in mijn persoonlijk, omdat ik dus met een Brit getrouwd ben, dan merk je gewoon van, die directheid, daar schrikken ze gewoon soms echt van. Ja. Ja. We hebben het in deze Direct Duidelijk Tour ook vaker gehad over het vertrouwen tussen overheid en burger. Ik kan me ook voorstellen dat het ook iets doet met vertrouwen als je mensen een verkeerde entree geeft op die manier. Ja, heel erg. Ik merkte dat toen ik terug naar Nederland verhuisde, na 20 jaar in Engeland gewoond te hebben, dat ik zelf al zoiets had van, wat is er gebeurd met die verzekering in Nederland? Ik snap daar helemaal niks van. En ik praat natuurlijk gewoon Nederlands. Ja. Maar dan zie je mijn man, die moet dan door allerlei... in een paar maanden tijd moet je verschrikkelijk veel regelen. En dat creëert heel veel afstand als je dus steeds niet... Je wordt eigenlijk kort behandeld voor hun gevoel. Ja. Weet je kan niet persoonlijk met iemand praten. Dat is gewoon best anders, ja. Ja, dat is heel belangrijk. Hoe doen jullie dat bijvoorbeeld? Want jullie hebben meerdere talen te maken. Hoe zorg je dat mensen het vertrouwen houden in jullie organisatie en zich welkom voelen? Nou ja, het vertrouwen houden. Wat ik net wel mooi vond, is dat jij over meertaligheid zei. Er werd je gevraagd het verschil tussen laaggeletterdheid en meertaligheid. En zei meertaligheid is eigenlijk dat iemand het Nederlands niet goed kent. Hè? Dat is voor jullie meertaligheid. Voor ons is meertaligheid dat we de rijkdom van de meertaligheid en van de verschillende talen die wij hebben laten zien. Dus dat ze allemaal aan bod komen ook. Omdat te vaak heb ik het idee dat een overheidsinstelling ook dat... We leven in een meertalige wereld. Wij hebben een meertalige gemeente. En dat stopt niet bij de voordeur, bij de entree van het gemeentehuis. Dus de gemeentelijke organisatie en het gemeentehuis, zij het fysiek, het stenen gebouw of digitaal, is onderdeel van die gemeenschap natuurlijk. Dus ook daar zul je die meertaligheid in moeten laten zien.
Zo proberen wij dus in het Fries en ook het beeld van Franekers een plek te geven daarin. Omdat mensen zich daarin herkennen. Dat is de leefwereld van het gebied waar een gemeente voor aan het werk is. Waar een overheidsinstelling voor aan het werk is. En stel nou dat ik bij jullie zou wonen en ik spreek een van de streektalen, zeg maar. En ik kom het gemeentehuis binnen en ik begin in die taal te praten tegen iemand achter balie. Hoe gaan jullie daar dan mee om? Ja, dan moeten we je wegsturen. Nee, ik ben gewoon benieuwd. Nee, dat is heel erg met dat welkom. Wij stimuleren, ook als je binnenkomt, zijn er al hele grote banners. We hebben heel simpele logo's gemaakt. Ook dat we net Free van Fries, Bill van Bilds en Vra van Franekers. Spreek je eigen taal, dat geven we bij de entree ook al aan. Dat geldt trouwens ook voor de Bali-medewerkers. Die mag Fries spreken, maar ook Bilds als die dat wil. Uiteindelijk gaat het natuurlijk, spreken gaat om communicatie. Dus al heel snel wordt duidelijk van... maar dat is ook een soort ijsbreker. Hè? Ja. Heel veel mensen hebben ook te vaak zoiets van... ik ga maar Nederlands spreken, want dan voorkom ik dat we het erover moeten hebben. Nee, begin gewoon in je eigen taal. En dan is het heel snel duidelijk van dat iemand of aan de balie... of juist de klant zegt van, ik heb het liever het Nederlands... of we kunnen Fries spreken samen. Ja, en dat is prima. En dat is dan ook toegestaan. Maar ik raad ook echt aan om het daarover te hebben. En het niet, vaak wordt het bedekt, zeg maar. Ja, dat geldt eigenlijk bij jullie misschien ook wel. Hè? Dat als een jongen zegt, ik begrijp het niet, ik zou het in mijn eigen taal... dat jullie misschien ook een oplossing kunnen zoeken. Werken jullie bijvoorbeeld ook met tolken? Ja, dat zetten we af en toe wel in. Of we leggen het wat meer, of toch Google Translate... en dan met handen en voeten wel wat meer uitleggen. En over die laagdrempeligheid als overheid... dat is natuurlijk bij ons precies hetzelfde. Als je bij ons binnenstapt, is niet per se altijd heel laagdrempelig voor. Zeker jongeren niet. Nee. Dus wij proberen daarin ook altijd de weg van de jongeren te zoeken. Dus dat kan zijn, we gaan soms gewoon in het café koffie drinken. Ja. Om gewoon... ook dat we mensen zijn in plaats van de ambtenaar. Ja, plek kan ook al uitmaken, inderdaad. Ja. Jij noemde het al Google Translate. We hebben het over, jij zegt, je kan beter niet 1-op-1 vertalen. Ik zie ook, en dank voor jullie vragen op de chat, een aantal vragen binnenkomen of er handige tools zijn. Of er handige of er misschien al met AI gewerkt kan worden om goed te vertalen. En dan misschien wel rekening te houden met cultuur. Weet jij dat? Wij gebruiken Grammarly bij RVO. Ook om op B1 niveau Engels te schrijven. Ja. Dat is het, ook in Nederlands is het B1 en in het Engels ook. Ik weet met AI dat we zijn wel bezig met het ontwikkelen, maar in-house. Want we weten nog niet eigenlijk waar die informatie naartoe gaat. En als iets onder een embargo zit of zo, of je dat allemaal gewoon al in AI kan stoppen, zeg maar. Het is wel heel moeilijk om die tone of voice goed te krijgen. Ja. En om jezelf echt te verplaatsen in iemand die dus gewoon nog nooit in Nederland gewoond. En als jij zelf altijd in Nederland gewoond hebt, dan is dat best lastig. En daarom ben ik dus bezig met die style guide om duidelijk te maken van in Nederland zijn we gewoon echt best direct. En ik kan best even een extra zinnetje gebruiken om iets vriendelijker over te komen. Ja, ik was laatst zelf op een congres met veel vertalers en tolken. En die zeiden eigenlijk precies hetzelfde. Er zit natuurlijk AI en je hebt handige B1-tools. Overigens, dit is ook wel interessant, want hier is nou B1 ook echt voor ontwikkeld. Hè? Voor het verschil tussen verschillende talen. Ja. Dus dat helpt je zeker op weg. Maar dat gevoel en die cultuur, daar zal je toch altijd een gespecialiseerde vertaler voor nodig hebben. En dat is echt vakwerk. Ja, wij hebben voor elke afdeling een Engelse eindredacteur. Dus die gaat ook echt door de teksten heen om te kijken of het voldoet aan onze stijlkaart. Dus je kan soms best een beginnetje maken met een tool of iets. Maar dan moet altijd toch echt even iemand naar kijken. Echt toch altijd een mens die ook die cultuur misschien wel een beetje snapt. Ja. Hè? Die daar misschien zelf vandaan komt of daar iets meer van weet. Of veel met de doelgroep te maken heeft gehad. Ja. En ik denk met jongeren dat het ook echt nog een ander toontje aangeslagen. Of hoe zeg je het? Helpt dus ook bij dat je misschien op een andere plek of dat je iemand op zijn gemak stelt. Ja. De ontwikkeling gaat natuurlijk supersnel. En dat is ook zo'n cliché, maar het is wel waar. Ja. Alleen nog steeds zie ik bij AI niet, zeker niet als het om vertalen gaat, en misschien dat je over een paar jaar zegt van we drukken het knopje jonger in en dan krijg je een jongere versie en we drukken het knopje. En ik zoek nu de tone of voice van het Fries of zo. Nee, maar ik zie dat niet snel gebeuren. Nee, en wij gebruiken dat dus ook niet, want er zijn ook Friese vertaalmachines, die zijn heel erg goed. Ja. Alleen als jij een specifiek een boodschap wilt overbrengen, kun je er niet op vertrouwen dat je dat 1-op-1 kunt overnemen.
Die zijn echt heel goed om te gebruiken, maar je moet er zelf doorheen om zelf de toon maakt de muziek. Ja. Dus dat moet je zelf aanbrengen. Ja. Want jij weet voor welke mensen je doet als het goed is. En over die vertaalmachine is het gewoon, omdat ik er zelf heel erg benieuwd naar ben. Maar is er in Fries ook nog direct duidelijk Fries en ingewikkeld Fries? Of is Fries eigenlijk altijd duidelijk? Zouden we eigenlijk gewoon allemaal Fries moeten praten? Eigenlijk zouden we allemaal Fries moeten spreken. Ja. Dat sowieso. Dat gezegd hebbende. Ja. Tuurlijk. En in elke taal kun je wollig zijn en het beeld zijn daar niet anders in. Dus ook dat kun je zo moeilijk en makkelijk maken als je wil. Ja. Dus dat vereist al heel snel dat het toch gewoon maatwerk wordt. Want wie spreek je aan? Wat is jouw doelgroep? En wat is jammer, ik denk, we hebben een taal gevonden waar we gewoon makkelijk mee kunnen praten. Ja, precies, helaas. We begonnen dit blokje eigenlijk met de vraag van een kijker. Die was ingesteld van, hoe leg je nou dat vertaalbeleid, het beleid wat je voert als organisatie, hoe leg je dat nou uit aan je burgers? Dus kan jij uitleggen aan jongeren van, we kunnen het niet in jouw taal aanbieden? Of hoe gaan jullie daarmee om? Hoe leg je het eenvoudig uit dat je alleen maar vertaalt in een bepaalde talen en niet alles vertaalt? Ik denk gewoon bespreekbaar maken. En of dat nou in het Nederlands, Engels of wij zijn wel degene die vertaling kunnen maken om het goed uit te leggen. En in welke taal dat dan moet, dat is dan passend bij de situatie. En ik denk, zolang je het bespreekbaar maakt en uitlegt en de menselijke maat, zoals we dat zo mooi noemen, hanteert, dat je daar ook wel uit gaat komen. Ja eens. Wij leggen op de website in bijvoorbeeld Fries en Beelds ook uit waarom we het belangrijk vinden dat dat terugkomt op bepaalde pagina's. Het is soms ook moeilijk om het goed te doen, want we hebben dat noemen ze diepvries, die is het nooit Fries genoeg, weet je. Die zeggen, alles moet Fries, want we lezen in Friesland. En er zijn mensen die ook in Friesland wonen die het Fries niet machtig zijn of het niet willen leren. En die zeggen dat, en voor hen is elk Fries woord alweer aanstootgevend. Dus in die zin doe je het niet goed, maar je gaat uit van je eigen identiteit, dat wel. Maar daarnaast leggen we uit dat die diversiteit en die meertaligheid van ons, dat rijkdom is. Wij vinden dat rijkdom, politiek vindt dat ook rijkdom. Daarom zetten wij er ook op in, om die meertaligheid te laten zien. Ook omdat het een spiegel is van de mensen waar wij het voor doen. Hè? De mensen in onze gemeente spreken al die talen. Dus het zou heel vreemd zijn. Als je dan het gemeentehuis binnen zou stappen op een website, dat het alleen maar Nederland, zou heel gek zijn. Ja. Dus als het buiten is, zorgen dat het ook eigenlijk binnen is. Ja, dat is eigenlijk heel logisch. En dat is eigenlijk wat jullie met de jongeren ook doen, jullie voor de ondernemers. Dan is de vraag natuurlijk, hoe weet je dan dat je goed vertaalt? We hebben al een paar dingen aangeraakt over die culturele verschillen, maar ik ben eigenlijk wel benieuwd, hoe doen jullie dat? Hoe zorgen jullie dat je zeker weet, die vertaling die snijdt hout, dat hebben we goed gedaan. En die is ook nog helder. Ja, wat ik net ook al noemde, dat taalpanel hebben we in Breda. En daarin kunnen we onze brieven, onze flyers, eigenlijk alle communicatie die we hebben aanbieden. Wie zit er in dat taalpanel precies? Ik ben wel benieuwd Dat zijn dus echt laaggeletterden met NT1. Dus inderdaad Nederlands met eerste taal als Nederlands. Maar ook NT2'ers die dus immigratieachtergrond hebben of wat dan ook. En eigenlijk is er altijd een mix van die twee die onze brieven of onze flyers dus testen. Jullie hebben dat zelf gewoon opgericht op een gegeven moment? Het is een landelijk digitaal huis. Van het digitaal huis uit. Daarin is het taalpanel in Breda ontstaan. Het zijn wel allemaal mensen die ook in Breda wonen. En die kunnen dat vrijwillig dus doen. En die krijgen we echt een sessie van 2 uur waar we 1 brief en dan elke alinea letterlijk gaan ze of voorlezen. En dan merken we tijdens het voorlezen, hier gaat het dus helemaal mis. Dat is gewoon, dan merk je gewoon dat het niet overkomt. En dan vragen ze ook, wat wil je nou vertellen? En dan als wij het vertellen, zeg, schrijf dat dan gewoon. Ik vind het een mooi idee. Dat doen we met best wel veel brieven en ook onze flyers, zodat we zeker weten. En zo hebben we ook die QR-codes kunnen laten testen. We hebben een voorbeeld meegenomen van zo'n test. Ja. Van een brief die jullie hebben laten testen. Laten we eens kijken. En deze gaat misschien wat minder over vertalen. Maar ook hier gebruiken jullie dus weer die QR-codes naar alle talen in deze brief. Dit was de originele brief. Dit was de originele brief. Die mensen dus kregen op het moment dat ze richting schuldregeling gingen. Dus dat ze inderdaad voorstellen naar schuldeis gingen doen om hun schulden op te lossen. En wat we zien is eigenlijk best wel veel tekst. Ja. Wel handige kopjes. Hè? Dus als we kijken, die zijn duidelijk een aantal opsommingen. Maar best wel ingewikkelde woorden. Ja. En dit is een brief waar je gewoon al meteen ziet, er staan lastige woorden in. Veel tekst. Afkortingen was ook niet. Ja. Dat is bureau kredietregistratie. Toen zijn jullie dat dus precies. Dan zijn jullie dat gaan testen. En dan zien we dus meteen al een groot verschil. Want als we kijken, dan zie je veel meer wit. Er staan veel minder woorden, kortere zinnen. Ik zal een klein stukje voorlezen voor de mensen die het misschien niet mee kunnen lezen. Onderwerp, hulp bij uw schulden, beste en dan de naam van de klant. We gaan u helpen met het oplossen van uw schulden. In deze brief leggen wij uit hoe wij dit gaan doen. En ook leest u wat wij van u verwachten.
En dan komen inderdaad de informatie. Ja. En dan staat daar, kan daar dus ook nog zo'n QR-code bij komen, ja, waar je net had, naar een filmpje in een andere taal. Ja, die deze fase dus echt uitlegt. Ja. Ja. Omdat jullie weten dat degene naar wie je dit toestuurt, want dit is inderdaad gericht aan één persoon, ja, als ik zo de brief lees, dat je weet, oh, die is daar waarschijnlijk goed mee, ja, geholpen. Ja. Debbie, hoe doen jullie dat? Hoe zorgen jullie dat je weet dat je goed vertaalt en dat het hout snijdt? Wij zijn een hoop met dataonderzoek bezig nu. Ik ben bijvoorbeeld formulieren aan het testen en aan het kijken waar haken mensen af. Als het bij welke vraag blijven ze hangen? Misschien wanneer duurt het 3 uur voordat ze verder zijn of wanneer is het 5 minuten ingevuld? Dus ja, wij zijn bij RVO heel veel bezig met de testen online doen, de data die wij krijgen via de website. Dus jullie gebruiken heel veel jullie data. Ja. Wat ik ook begreep is dat jullie echt met klantreizen werken. Hè? Dus dat jullie ook echt kijken van welke reis legt iemand ook in een andere taal af en hoe kunnen we die er best mee helpen? Dus de klantreis moet zo makkelijk mogelijk gemaakt worden. Soms is het niet mogelijk om de hele klantreis in het Engels aan te bieden. Dan geven wij duidelijk aan, hierna gaan we over in Dutch. Weet je wel? Dus dan is iemand in ieder geval voorbereid van oké, dus nu gaan we, als het een rapport is of zo die erbij zit waarvan het de budget niet genoeg is om dat ook te vertalen, dan doen wij dat. Maar in het algemeen is het dus wel dat je goed in de gaten moet houden dat als je dus met een Engelstalige webpage begint, dat je dus niet alleen het voorkantje doet, maar ook dat je de hele klantreis in de gaten houdt, dat alle formulieren die daarbij komen kijken, de knoppen, de pop-up berichtjes, allemaal dat zijn dingen die je misschien snel vergeet, hè? Want hier zat een pop-up en dan komt die pop-up opeens wel in het Nederlands. Ja, precies. Ja. Dat je moet het nu opslaan, want anders krijg je het nooit meer terug. Ja, als dat in het Nederlands staat. Dat is trouwens wel een hele belangrijke. Als er iets vervelend is, beste overheid, als jullie zitten te kijken, zijn het toch die dingen dat als je het niet opslaat, dat je alles kwijt bent. Ja. Precies, dat zijn wel heel belangrijke dingen. Maar even, en het kost niet zo heel veel tijd om zo'n klein berichtje eventjes in het Engels. Maar je moet het wel testen. Dus maar dat weet je alleen als je echt die hele reis van die een klant maakt. Test dan een hele klantreis en kijken waar er toch nog kleine berichtjes zitten, toch nog in het Nederlands. Ja. Maar af en toe kan het niet. En dan is dat onze oplossing om dan in ieder geval van tevoren aan te geven, oké, maar dan dit formulier wat je nu krijgt is toch in het Nederlands. Of, is het iets wat continu in beweging is? Of kun je ook een keer zeggen van, hey, we hebben hem? Nee, het is meestal wel, die regelingen worden weer aangepast of wordt een formulier veranderd. En dan moet je toch even in de gaten houden dat het toch allemaal weer klopt. En dan verandert het gedrag van klanten misschien ook weer. En als er dus inderdaad ergens dat je ziet van nou, hier haken een hoop mensen af. Dan denk je van nou, dan moet toch even kijken wat hier aan de hand is. Mm-hmm. Ja. Ja. We krijgen een leuke vraag binnen van een kijker. En ik ben benieuwd hoe jullie daarmee omgaan. Die vraagt, hoe communiceren jullie naar doelgroepen die argwanend staan tegenover de overheid? En dan met name als het gaat om meerdere talen. Ja, ik heb dus een ook bijvoorbeeld onze klantcontact heb ik een hele lijst gegeven met vertalingen van woorden die we vaak gebruiken in Nederlands, dat ze die in ieder geval ook in het Engels hebben. Dus dat als mensen bellen, dat ze in ieder geval begrepen worden, ook in het Engels. Ons beroep, denk ik, zit eigenlijk, ben je met iedereen bezig binnen je organisatie. Ik werk heel veel met mensen die in IT werken. Ik ben klantcontact. Ik werk met editors. Ik werk met mensen die alle data verzamelen. Dus proberen we op die manier een beetje op te lossen. Dat mensen als ze in ieder geval bellen, dat ze begrepen worden. Ja, en ik kan me voorstellen, want jij zei het ook bij de jongeren, dat het soms voor sommige jongeren in bepaalde culturen is misschien heel lastig om met de overheid, die hebben negatieve ervaringen gehad. Hoe lossen jullie dat op? Je zei al iets van, dan spreek je misschien op een andere plek af, maar zijn er andere manieren waarop je die argwaan een beetje wegneemt? Nou, vooral ook de tijd nemen en inderdaad proberen hun te volgen in plaats van ons stramien, zeg maar. Want wij hebben heel vaak termijnen overal aanhangen en noem het allemaal op. En we proberen zeker bij de jongeren ook gewoon eens te gaan volgen van, waar is jullie behoefte nu? Al kost het dan 4 keer om iets opnieuw uit te leggen of 5 keer of wat dan ook, prima, weet je. Dat moet gewoon kunnen. Ja. En ook gewoon, wat ook helpt, is dat we ook vanuit onze kant soms dingen delen vanuit ons privé, zeg maar. Ja. Zodat wij ze ook wel zien,
dat wij ook gewoon mensen zijn. En dat maakt er wel voor dat je net wel makkelijker levelt. Ja. Ook al is die taal niet altijd dezelfde taal. Maar, nee, maar het is die dus persoonlijke communicatie. Ja, ja, dan heb je hebt de talige boodschap, of de boodschap in taal die je moet overbrengen. Ja. Maar dit is volgens mij ook gewoon houding en een positieve houding naar je klant toe. En een beetje empathie, invoel. En ook gewoon inderdaad, als ze hun aangeven, ik wil bij mijn ouders bijdragen, gewoon eens naar vragen. Want ik ben natuurlijk hartstikke Nederlands. en dat is soms wel moeilijk te begrijpen, maar als je er dan naar vraagt, dan wordt het al minder een drempel om daarover te spreken. Ja. Om gewoon die andere culturen ook eens beter te begrijpen. Ja. En daar is dus persoonlijk contact ook heel erg belangrijk. Want dan leer je die ander natuurlijk ook kennen die aan de andere kant zit. Hoe is dat bij jullie? Zijn er mensen die argwanend naar de overheid kijken? Ongetwijfeld. ik vond het wel interessant van deze vraag. Ik denk dat we weten natuurlijk niet direct of iemand argwanend is naar de overheid toe. Al kom je daar waarschijnlijk snel achter als je met iemand in gesprek raakt. Ik kan me alleen bij de vorige spreker aansluiten dat ook. Wij zijn er om die mensen te helpen met dienstverlening of met iets anders. En ondanks argwaan zul je daar toch je weg in moeten vinden. Ja. Ja. Omdat ook binnen je organisatie, want jullie zijn er allemaal heel, heel open over, binnen de organisatie krijg je er ruimte voor. Maar hoe zorg je nou dat je organisatie hier ook echt in mee genomen kan worden? Hoe doen jullie dat bijvoorbeeld? Dat is wel mooi, want ik denk wel omdat ik zelf in het Beelds ben opgegroeid. Ik had een Beelds sprekende vader en een Fries sprekende moeder. Dus dat is mij allemaal niet vreemd. Dus ik ken denk ik dat, dat gevoel wel. Maar het verloop in het gemeenteland in ieder geval is behoorlijk hoog. Dus we krijgen veel nieuwe collega's. En die komen lang niet allemaal meer uit Friesland of uit. Die komen echt van veel verder weg. En dan is het dus wel heel belangrijk om dat bewustzijn binnen die gemeentelijke organisatie te creëren. Van je komt echt in een meertalige gemeente te werken. En zo hebben wij voor nieuwe medewerkers dat is een heel mooi Nederlands woord, een onboarding proces. Ja. Dat ze alles leren van hoe je het kluisje open gaat tot waar de koffie, zeer belangrijk natuurlijk, waar je de koffie kunt krijgen. Maar ook over wetgeving, privacy en maar daar krijgen ze ook een bustour bij ons. Dan gaan ze naar de Waddenkust om te kijken. Ze gaan naar het planetarium, werelderfgoed in Vraneker. Maar we geven dan ook sinds kort een taalquiz. Een soort petje op, petje af quiz. Doe ik samen met een taalambtenaar. Om met heel vrij makkelijke vragen. Maar om ze toch iets mee te geven van, je komt te werken in een gemeente waar meertaligheid gewoon de standaard is. Ja. Dus waar jij ook gewoon een mail in het Fries kunt krijgen. Waar mensen aan de balie ook Fries of Beelds kunnen spreken. Ja. Daar moet je niet bang voor zijn. En we vragen niet van iedereen dat je perfect Fries moet kunnen spreken of schrijven. Dat niet. Maar wees je er bewust van. Dat je in zo'n organisatie. Ja, dat is bij ons in de gemeente met andere talen dan bij jullie. Maar voor jullie is het natuurlijk precies hetzelfde, dat we in een meertalige wereld leven. Zeker. En dat bewustzijn creëren, dat proberen we door te laten zien op het gemeentehuis. Ja, hoe doen jullie dat bijvoorbeeld? Je hebt een aantal foto's meegenomen van hoe dat bij jullie er bijvoorbeeld uitziet. Leuk. Dit is de entree van onze raadzaal. Ja. En wat we hier zien is dus, want ik omschrijf het eventjes voor de mensen die misschien het plaatje niet kunnen zien, maar we zien een foto inderdaad, entree van de raadzaal. En daar zei ik kan een beetje Fries, maar dit mag jij straks voorlezen. Er staat in ieder geval in het Nederlands op raadzaal. En ik dacht, je gaat het proberen. Ritseel. In het Fries er ook bij. En dan staat hij rechts, zijn er nog twee deuren, want er zijn vier deuren. En daar staat hij dan nog in het Beelds en Vranekers op. Okay. En zo word je er dus eigenlijk ook direct mee geconfronteerd elke keer als je een ruimte binnenkomt. Ja, en bij de balie al, maar we laten het inderdaad meer. Dit is een vind ik zelf een hele leuke. Dit is een Friese klok. Hier staat, het is bijna 20 minuten over 2. Bij een Friese klok heb ik toch echt een heel ander idee dan wat ik nu zie. Ja, een Friese staartklok. Maar de Friese klok die we hier zien in beeld is een moderne waar hij gaat staat in woorden, dus in taal. Dus je kunt de klok zelf de tijd in taal. En kan jij het voor me voorlezen voor degene die ook niet het plaatje kunnen zien? Het is haast 20 minuten over 2. Dus het is bijna 20 over 2. Ja. Hij is ook niet helemaal precies. Hoeft ook niet. Nee. En in Friesland mag je best 5 minuten later komen. Daarom. maar om dit soort dingen, met allemaal van dit soort kleine touches, om dat wel te laten zien en terug te laten komen in gebouwen. Dan kun je zeggen, dat is window dressing. Leuk, die klok, maar dat is juist heel belangrijk. Uh-huh. Weer dat verhaal. Want als een klant. Oh, dit is ook een leuke. Dit is de kippensoep. Ja, dus we zien een pan met soep staan. Dus in de kantine, kantine. Bij de gemeente. Ja, daar hebben we 50 producten van broodjes, sandwiches en soepen. Hebben we allemaal laten vertalen in 4 talen. En het doet mij heel erg deugd dat het kantinepersoneel er heel veel schik in heeft. Ook om af en toe in andere taal, om bijvoorbeeld niet snoepgoed bij de Snickers en Twixen te zetten, maar snorbesquot. Dat is in het Fries. En dat leidt ook onder personeel. En wat is dat? En hinnensop. Want niet iedereen kan Fries. Hinnensop is dus kippensoep. Ja.
En met dat soort dingen, het is super simpel. Ja. Maar daardoor krijg je wel ook het gesprek ook onder het personeel op gang. En dit is bijvoorbeeld, dit is een duurzaamheidscoach van de gemeente Waardhoeken. En die hebben nieuwe jassen laten maken, deze mensen. Dus we zien iemand met een jas, we zien hem van zijn rug gefotografeerd. En achterop niet omdat hij niet in beeld wil, maar omdat ik juist die taal even wil laten zien. Wat achterop staat namelijk? Oors. En dat betekent anders. En daaronder staat duurzaam Waardhoeken, duurzaam Waardhoeken. Okay. Dus dit is een soort energiecoach die bij mensen langs gaat. Maar die wil wel laten zien, en juist met dit soort kreten ook kun je laten zien van... we gaan het anders, oors is anders. Ja. We doen het anders. En dat is ook een fijne kreet om in het Fries te laten zien, bijvoorbeeld, in plaats van het Nederlands. Ja. En ook een Nederlands sprekende snapt dit ook gewoon wel. Ja. Ja. Dus zo probeer je met kleine touches wel mee te geven. Het is mooi om zo ook die meertaligheid continu mensen mee te confronteren. We kregen daar ook een vraag over. Want ze zeggen, het gaat nu wel veel over bedrijven of organisaties die communiceren naar bestaande klanten. Maar hoe communiceer je nou het best naar nieuwe klanten? Dit soort dingen zullen daar zeker ook in helpen. Als iemand voor het eerst binnenkomt bij jullie in de gemeente, dat die ziet, er is meertaligheid hier. Ja, maar en dan nogmaals, in wat je in het gemeentehuis ziet, is ook wat je in de openbare ruimte ziet, als het goed is bij ons. Dus dat mag, moet niet van elkaar verschillen, want dat hoort er gewoon bij. Dus in de openbare ruimte bij ons in de gemeente zie je ook heel veel bordjes met Friese namen. Richting aanwijzers naar het voetbalveld in plaats van het voetbalveld. Ja. Of weet je, dus dat sluit één op één sluit dat aan. Ja. En ik denk voor toeristen en mensen echt van buiten. Ik kan alleen voor mezelf spreken, maar ik word altijd heel gelukkig als ik naar Wales of naar Baskeland ga en in die talen iets op een bordje zie. Ook al begrijp ik het eerst niet, maar dan word ik meteen getriggerd. Dat vind ik veel mooier en geeft het lokale ook aan in plaats van dat alles maar Engels is. Ja. Maar jullie werken veel met ondernemers. Een ondernemer die voor het eerst bij jullie komt. We hebben het er al een beetje over gehad. Maar om deze vraag te beantwoorden, hoe zorgen jullie dat je die goed bereikt en dat hij zich welkom voelt? Nou, toevallig heb ik ook weer naar de data gekeken dat ongeveer volgens mij 20% van de nieuwe ondernemers in Nederland niet Nederlands als eerste taal spreken op dit moment. Nederland 20%? Ongeveer volgens mij van CBS ben ik een beetje aan het uitzoeken, de statistieken. Dus ja, dat is best een heel groot aantal mensen. Dus je merkt gewoon van als er mensen bellen naar ons toe of als ze dus inderdaad op de Nederlandse pagina... proberen dingen in te vullen die niet duidelijk zijn voor ze. Dat het dus inderdaad ook aangeboden wordt in het Engels. Dus bij ons wordt het meeste bij ons gewoon inderdaad naar data gekeken. Naar waar zitten mensen te klikken, waar zitten ze. En dan bieden we die informatie in het Engels aan als het kan. Ja, volgens mij een mooie les sowieso van vandaag. Hè. Gebruik de data, gebruik wat je weet van die ander. Heb een goed gesprek met die ander en bouw daar dan in op in hoeverre je blijft vertalen wat je aanbiedt. Ja. Heel mooi. We hebben zoals elke week ook weer mooie videovragen binnengekregen. En deze week komt onze videovraag van Lotte. Ik ben Lotte Bloemendaal, bedrijfsjournalist bij Rijkswaterstaat. We hebben het over communiceren in meerdere talen. Ik vraag me dan af, hoe gaan we om met vakjargon? Daarin begrijpen we elkaar in het Nederlands soms al niet. Ik noem een paar voorbeelden. Binnenwaartse instabiliteit. Binnenteen. Zigzag overlaat. Heel benieuwd hoe je dat in een andere taal zou zeggen. Nou, dankjewel Lotte voor deze vraag. Ik heb door jou meteen nieuwe woorden geleerd, want ik had er nog nooit van gehoord. Binnenwaartse instabiliteit, binnenteen en zigzag overlaat. Als je weet wat het betekent, zet het vooral in de chat. Maar de vraag is natuurlijk wel relevant. Er is heel veel jargon, zeker bij de overheid. Ja. Dat kan je ook niet even in Google Translate doen. Nee, zeker niet. Hoe gaan jullie daarmee om? Inderdaad, gewoon beschrijven. Dus of desnoods met tekenen. Soms zet ik ook dingen echt wel uit te tekenen. Even los nog van de filmpjes, dat ik het gewoon ter plekke maar opschrijf met pijltjes of tekeningen, hoe dat ik het allemaal uit ga leggen. En dan dubbel checken ook vooral. Want ze kunnen heel vaak wel ja zeggen, maar het nog steeds niet begrijpen. Dat is ook zoiets cultureels. Ja. Maar ik vind het mooie van hiervan ook wel dit is zo'n geval wat aangeeft dat als je gaat vertalen, kom je er eigenlijk achter, dat zouden we in de originele tekst niet moeten gebruiken. Toch? Binnenwaartse instabiliteit? Ja. Ik weet niet wat het is. Ik kan niet vinden. Klinkt als een vervelende aandoening. Maar... ik heb ook geen idee. Nou, degene die het weet, ik houd hier op de chat in de gaten, dan zijn wij in ieder geval weten wat het betekent. Duidelijk. Nee, maar je hebt natuurlijk gelijk. Het gaat natuurlijk in de originele tekst, moet het ook helder zijn. Dat is ook iets waar vertalers en tolken heel erg tegenaan lopen. Hè. Dat ze, zeker als je bijvoorbeeld al onze vertalers en tolken die we hebben werken voor de Europese
Unie voor het Parlement of voor de commissie die dagelijks maar aan het vertalen zijn en continu dat jargon zien. Ja, dat kan je niet altijd één in één vertalen. We hebben het eerder in de Direct Duidelijk Tour wel eens over gehad dat je drie dingen kan doen. Hè, vervangen, weglaten of uitleggen. Dus eigenlijk de dingen die je hier ook aan tafel zegt. Maar ja, soms is dan dus inderdaad uitleggen. En dan moet je het Nederlandse woord gewoon gebruiken. Hoe doen jullie dat? Ja, wij, als het een woord is wat dus gewoon best vaak terug gaat komen, dan leggen we dat uit. Als het een woord is waarvan je denkt, ja, daar kan ik ook een ander woord voor gebruiken of gewoon weglaten, dan doen we dat natuurlijk. Maar inderdaad, als het een woord is waarvan je denkt, ja, daar gaat deze hele regeling over, dat gaat terugkomen, dan leggen we dat woord uit, het Nederlandse woord. Ja. En dan weet iemand ook van, oké, dus dit woord in het Nederlands betekent dat. Ja. Zeg maar, ja. En wie bepaalt eigenlijk of je dat woord moet gebruiken? Want we horen natuurlijk ook veel, we hebben het ook wel eens vaak over gehad, dat met name vanuit juristen vaak wordt gezegd, maar dit woord moet er echt in staan. Ja, dat als het vanuit bij ons de juristen komt, dan is het, dan proberen wij wel met hen uit te leggen van, luister, dit snapt niemand, behalve jij. Dus dat moet anders. Ja. Maar als het echt niet anders kan, ja, dan toch uitleggen weer. Ja, als het echt een juridische erin moet staan. Ja. Dan. Maar wij zitten iets minder in dat, of persoonlijk iets minder in dat juridische, maar ik kan me wel voorstellen dat je bepaalde woorden juist wilt gebruiken die niet te vertalen zijn. Gezellig in het Nederlands is zo'n voorbeeld. Dat laat zich lastig vertalen, maar straalt wel iets positiefs uit, wil je graag gebruiken. Die zou ik ook in een Engelse tekst, denk ik, cursief gedrukt wel laten staan. En dan tussen haakjes, dat is wat jij bedoelt, toch? Ja. Tussen haakjes expliciteren wat er bedoeld wordt. Ja, als je dus, ik weet bijvoorbeeld bij de Belastingdienst, dat is misschien niet zelfs, maar het woord Belastingdienst, ja, je kan het blijven vertalen als tax office, maar mensen gaan gewoon het woord Belastingdienst de hele tijd tegenkomen. Dus dan is het gewoon, ik weet dat ze dat bij de Belastingdienst hebben besloten om dat gewoon continu. En zo sluit je ook aan bij dat. Dat overheidsbeleid over vertalen tenzij. Ja. En ook gewoon zorgen dat mensen bepaalde woorden gewoon ook wel aangeleerd krijgen. Ja. Dus DigiD is denk ik ook zo'n woord wat DigiD je niet moet gaan vertalen, maar wel moet uitleggen. Ja, precies. Ja. En want je weet gewoon, dat blijf je gewoon tegenkomen. Dat is niet een one-off, zeg maar. Ja. Dus dat soort woorden, die worden uitgelegd. En dan, We hebben nog een vraag binnengekregen van Calvin. En dankjewel voor je vraag. Die zegt nog, om nog even terug te komen op die wantrouwende doelgroepen waar we het over hadden. Dat is blijkbaar een belangrijk thema in deze uitzending. Jullie gaven net het voorbeeld van een doelgroep die proactief contact zoekt voor antwoorden. Maar wat als ze nou geen contact zoeken, maar je wil ze toch bereiken? Ja, bij RVO, ik denk, wat wij doen is meer dat mensen inderdaad actief, altijd actief bij ons moeten aanvragen. Ik weet niet of ik deze vraag helemaal kan beantwoorden. Misschien. Ja, vanuit de jongeren kan ik wel kijken. Wat we doen is, we zetten het op meerdere plekken. Dus ook op onze website, terwijl we weten dat jongeren daar niet heel snel terecht zullen komen. Maar we gaan bijvoorbeeld ook mee de straat op. We hebben Grote Broer Grote Zus in Breda. En dat is een organisatie die zelf in de wijken woont. En die dan echt de straat op gaat en daar de jongeren ook aanspreekt. Dus we proberen daar de aansluiting ook wel te vinden om een keer gewoon mee de straat op te gaan. En te kijken van, kunnen we daar dan het gesprek aanknopen? Om in ieder geval die wantrouwende overheid die er dan vaak in zit, dat wij ook gewoon de straat op gaan in onze jeans en gympies eronder en s'avonds als het regent bewijzen van. Ja, het is eigenlijk, wij hadden het voordat de uitzending begon, hadden we het er ook even over. Ja. Dat het soms ook gewoon belangrijk is om te kijken, hoe pas je dan het beste? Hoe zoek je die weg dan het beste? En dat je daar dus ook, er is niet één middel waarmee je iedereen bereikt. Dus je zal altijd toch moeten nadenken van, hoe zet ik nou andere middelen, andere kanalen ook in? En dat gaat verder ook dan de boodschap alleen. Dan in dit geval, als je wel weet dat het mensen zijn die niet snel genegen zijn om naar jouw boodschap te luisteren vanwege wantrouwen of anderzijds, dan zul je denk ik ook moeten kijken naar wat is het beste kanaal om het te gebruiken. Digitaal of niet, maar anders wordt het gewoon, wie is de beste persoon om die boodschap over te brengen? Ja. Dus dat kan in het geval van jeugd misschien meer een wijkcoach zijn. Of, Wat jij ook in het begin, toen we elkaar hiervoor inderdaad eens vaker zo mooi zei, was van, er is natuurlijk ook niet één jongere. Nee. Dus al die jongeren zijn verschillend. Dus het is ook niet van, we maken één brief of één folder of één website voor alle jongeren van Breda. Nee, dat moet je beseffen dat allemaal verschillende mensen. Klinkt allemaal heel logisch, maar dat zul je toch moeten opzoeken. Ja. Ja, bij ons, ik weet wel dat collega's inderdaad ook bezoeken doen aan bedrijven, aan fairs, aan mensen opzoeken. Ja. Inderdaad, van bij RVO kan je dit en dit regelen, ja. Ja, we zijn alweer bijna aan het einde. En aan het einde van elke aflevering vraag ik alle gasten altijd naar hun gouden tip. Dus dat ga ik deze keer ook doen. Begin ik bij jou, Maudie. Wat is jouw gouden tip? Gouden tip is denk ik gewoon geduld hebben, mens zijn en gewoon
misschien die andere overheid zijn als die je normaal gesproken zou zijn. Ja. En jouw gouden tip? Ja, is dus niet één op één vertalen. Dat is echt, er moet echt heel vaak wat extra informatie en uitleg bij. Anders heb je nog niks aan die vertaling. Mensen... Dus ga niet te snel ook naar een vertaalmachine, zeg nee, nee, absoluut. Nee, dan snappen mensen nog niet waar je het over hebt. Omdat je het over misschien dingen hebt die alleen in Nederland gebeuren. Dus ze snappen nog niet waar je het over hebt. Al spreken ze vloeiend Engels, bij wijze van spreken. Ook al kan die vertaalmachine heel goed op B1 bijvoorbeeld vertalen. Precies. Altijd nog die slag daarna. Ja, altijd even laten controleren door een persoon. Ja, en het liefst dan een professionele vertaler. Ja, of precies. Toch? Ja. Ja. Gerard, jouw gouden tip. Nou, ik weet niet of het een tip is, maar wat ik hoop dat mensen die kijken meekrijgen, is dat meertaligheid gewoon een rijkdom is die wij hebben. En die hebben wij in Friesland op onze eigen manier, maar die hebben we in heel Nederland ook. En ik hecht er altijd aan om te zeggen dat er geen kleine, maar ook geen grote talen bestaan. Er bestaan gewoon heel veel talen. Maar elke taal staat voor identiteit van mensen, vertelt iets over waar iemand vandaan komt. Er zit een heel universum achter en we doen soms heel krampachtig dat alles in het Nederlands moet. En uiteindelijk zijn we er voor dienstverlening, denk ik. Wij allemaal, vanuit onze positie. En willen we er voor burgers zijn en willen we ook dat zij zich in ons kunnen herkennen. En dus denk ik dat het goed is dat je die verschillende talen ook laat zien. En dat je dat onthoudt, dat die meertaligheid een rijkdom is. Ja. Ja, ik denk dat we vandaag wel heel duidelijk hebben geleerd dat meertaligheid of dat een andere taal of het vertalen veel verder gaat dan even een paar woordjes in een andere taal zetten. Hartelijk dank voor jullie tips en dank dat jullie hier waren. Dank jullie voor het kijken en het stellen van je vragen en het meedoen in de chat. En tot de volgende keer. Arrivederci.